De varkenskop werd afgelopen dinsdag achtergelaten bij de moskee aan de gemeentewerf in Berkel-en-Roderijs. Pas vandaag werd besloten om het nieuws naar buiten te brengen. Al eerder werden vernielingen gepleegd, maar de moskee besloot daar geen aandacht aan te besteden. Met de varkenskop werd een grens overschreden. Provocatie, grote provocatie. Geen respect naar Gods huis. Dan raak je mensen wel. Een dier als varken, dat mogen we gewoon niet eten. Daar hebben wij religieuze redenen hiervoor. Maar we hebben absoluut respect voor dat varkentje. Het is niet de bedoeling dat we... Het is gewoon ook naar onze kinderen toe om zo'n varkenskop op straat te zien. En ook voor de moskee. Ja, gewoon respectloos. Ook vanwege het stijgend aantal incidenten bij moskeeën in Nederland besloot de Elfat Moskee in overleg met de gemeente deze keer wel aangifte te doen. We verwerpen het ook aan alle kanten. Ik bedoel, dit is geen communiceren. Lansingerland is toch een gemeente waarin we met elkaar in gesprek zijn. Fijne samenleving, veel verenigingsleven en eigenlijk totaal onverwachts. En wij willen als burgers van Lansingerland ook een voorbeeld zijn voor heel Nederland. Blijf bij elkaar. Daarom was het gewoon eigenlijk een shock dat het hier in Lansingerland is gebeurd. Dat ik denk, nee, het gaat hier niet gebeuren. Maar helaas.